Een beetje wel. Nog een beetje weg dan. Steven. Wat deze van Turf. Wat in de stad met de groep. Goed, dat dit dat we nog wat meer reptrien zijn, hè? Maar dat gaat wel komen. Dat is iets aparts, basic. Dus het zal toch wel een markt voor zijn. Niet dat we een markt, ja, niet dat we een markt zoeken. Per se, maar reptrien is toch een summer mee. Het eerste stap. Ik ben dat onlangs gedaan, het Midfestival. Nog wat vrij geestig. Er moeten nog beelden bij komen, het is nog een werk in proces. Maar ja, Millennials, dat is het voornaamste. En zoeken mensen die we ook leuk vinden en die we kunnen volgen. Dus. Het is een vrij geestig nummer. Voor ons, voor te spelen in die eerste plek, omdat dat in feite het eerste nummer was dat we met ik heb mijn zolder nog bij ons thuis gedaan in. En dat kwam vrij natuurlijk. Ik had een ritme die me goed beviel en die hoe lang in mijn kop zat. En dat kwam vrij natuurlijk eruit. En we hebben daar iets gevonden die dat bijzonder goed past. Dat is in feite ja. Hey. ja, en ik weet niet of ik het gevonden heb, dat is like, een akkoord die niet echt bestaat, of like, ja, een geluid dat ik op mijn gitaar kreeg, die like, er wel heel goed bij past. Het lijkt naar een scheten die redelijk goed klinkt, maar ja, dus het staat nergens in een boekje bij dat akkoord, maar het past gelijk wel op dat nummer. En ça va. Klonk direct, dank de hurken dan, dat klonk direct goed. Ja, en toen is Rino erbij gekomen. En het er een vreemd toffe tekst heb gezet. En heel toevallig, dat nummer noem nu verloren, maar dat noemde vroeger Ros, omdat we om het behosten. Aan ieder nummer een naam hebben. Dat is oftewel wat dat... ik weet dat dat toch de bedoeling was, een ventename voor de wat stevigere nummers en ja, een vrolijkere name voor de wat lichtere nummers. En toen naar Rino nog een foto van, ik weet niet wat juist, dus ik moet naar Rino vragen. Met Ros heb een mall, dat we daar in Amerika een shopping mall. En voilà, de cirkel was rond. Eigenlijk had ik totaal geen idee welke tekst dat erop kost te komen. Nee. Ja, kijk, bij Steven en Wim kwamen was het een beetje zoeken natuurlijk. Achter, ik hoorde die nummers. En het is ook zo'n zoeken wat dat er daar eigenlijk in tot past, het gewoon wat nodig is. Want ik had veel het gevoel dat er eigenlijk niet nodig was, maar gaandeweg was ik toch te horen wat dat er eventueel en tot de kosten op ingepast worden. En je naar een shoppingcenter gaat, een gevoel dat je daar reden rondloopt. Je zit eigenlijk in mijn geval meestal mee met twee en je zit in het beland. Ik ga dan niet zo rap het vrij weinig naartoe gaan. Oh, ik ga dan niet zo rap zelf naartoe, ik had het zo zeggen. En dus ik heb dat daar een keer ingepast en eigenlijk, het tekstje op zich staat niet zoveel voor, maar een keer dat je het op die muziek zet, lijkt het lekker wel te kloppen. Ja, het was wel raar eigenlijk. Ik kan zoeken waar achter een foto. Bezig, ja, kijk, shoppingcenters nodig voor een goede foto voor bij dat nummer. En ik hoor aan het zoeken achter een shoppingmall en dan zag ik kom maar een keer een shoppingmall die Ros noemt in Amerika. Ja. Oh, fantastisch, hè? Ik heb dan een foto gescoopt van het internet en erbij geplakt. De reclame. Reclame.
ziet. Al die auto's die staan aan te schuiven, of eens kunnen niet. Maar eerst de laatste is aan maakt, en de woonmoes in voor het een of het andere. Liepen verloren in shoppingcentrum. Liepen verloren in shoppingcentrum. Dat we evolutie aan het doen. Dat de nieuwe dingen zijn meer slepen, meer trekken, meer naar de stoom. De boek zit er meer in. Het is ook een kwestie van vele toeren te spelen. Het gaat Oostam iets natuurlijker. Hoe je nieuwe dingen maakt. Het is ook wel eerst van te zien dat de muziek evolueert. En hoe dat de nieuwe nummers die nu gemaakt zijn, toch wel meer aanvoelen als door 3 meisjes gemaakt. En eigenlijk, ja, ik vind het ook vrij eerst dat we een cd'tje gemaakt hebben, dat we in de schaduw kunnen uppakken van de zomer. En dus de cd is ver gereed. Dus het is ruw of gemixt. Het is lekker of dat we klinken in de studio. Het is dan niet al te veel aangeveild, maar het klinkt goed. En ja, tof dat we daar licht mee uitpakken. Ondertussen kun je ze eigenlijk al horen, die nummers op Bandcamp en op Soundcloud. Dus kijk curieus wat er daar van komt, nee? Goed gedaan. Shoppingcentrum. 100 keer passeer je daar. Je schudt je hoofd uit die parking ziet. Al die auto's die staan aan te schuiven, of eens kunnen niet. Maar eerst de laatste is aan gemaakt, en de woonmoes in voor het een of het andere. Liepen verloren in het shoppingcentrum. Liepen verloren in het shoppingcentrum. Kom je samen dat die, zet je daar vast te lekker van de hand. Hij slaapt zich door het zazen, maar daar had ik voordat ik sliep. Moment, hij zat dan eerst weer van die parking gereden. Liepen verloren in het shoppingcentrum. Liepen verloren in het shoppingcentrum.